Ja, en we hebben nu die medley gedaan die hadden we trouwens al, maar die hebben we nu even een beetje opgepoetst. En we komen nu even ook meteen een primeurtje voor TV Oranje. We hebben nu die medley gedaan met 5 hits uit de afgelopen periode. En we komen, als alles mee zit, ongeveer 12 februari met een nieuwe single. Dat is heel snel achter elkaar. Nou, maar kijk, je moet tegenwoordig natuurlijk iets doen om in de picture te blijven. En het idee van deze single, dat kregen we deze week tijdens onze wekelijkse meeting. Toen wij het even over dit programma hadden, wat we gingen opnemen en over de medley die we gingen doen. Toen zeiden we, ja, dat idee kwam voorbij. We gaan het gewoon doen, want in het verleden gebeurde het ook wel eens. Er zijn ooit artiesten geweest, die maakten voor de carnaval in een periode van 4 weken gewoon 2 singles brachten ze uit. Waarom niet? Als ze goed zijn, dan gaat het vanzelf goed komen. Hoezo? Uit de mouw geschud? Ja, je schudt ze uit de mouw, hè? Een liedje schud je zo maar ja, uit de mouw maar natuurlijk. nee, dat is dus echt niet het geval. Dat is niet het geval? Het is dus echt een bevalling, hè? Het is een zware bevalling en wij zijn zo verschrikkelijk kritisch. En ik zeg het zelf maar even, ik ben nog veel kritischer dan hij weet het. Nee, alles moet echt op hoog niveau en noem maar op. En je hebt niet zomaar de gouden kreet. Maar goed, met die medley die we nu hier gedaan hebben, dat zijn 5 herkenbare gouden ouwe van ons. En de nieuwe die straks gaat komen, dan gaat het goed komen.